Geestenprofetie. The Holy Spirit is involved in the order of the Christian church. Want de Heilige Geest is een onderdeel van de christelijke gemeente. And I ask a little bit your patience as yes, I'm just finishing something up here to show on the screen. Hij zet even een paar dingen op stik die hij wil laten zien op het scherm. Putting here a few pictures. And so, oh. Now, if after these presentations you have any other issues or questions or doubts on this subject, you can always approach. Als u na deze lezing nog vragen heeft over dit thema, kunt u mij natuurlijk altijd benaderen. Maar behalve dat, we hebben ook nog papiertjes die we uitdelen voor de vragen- en antwoorden-sessie. These things are going like wildfire out there. Deze dingen, dit thema is echt als wild vuur. We want God's people to be equipped, not to be deceived. En we willen graag dat Gods volk sterk mag staan, dat ze weten hoe of wat en dat ze niet misleid worden hierdoor. Okay. So just a moment. All right. We zijn er bijna. Very patient. I believe it. Dit is het tweede deel over de Godheid. Ik kan in ieder geval vanuit eigen ervaring wat we hier meegemaakt hebben zeggen, dat zelfs mensen die heel erg conservatief zijn op heel veel gebied, nog de verkeerde kant op gaan als het gaat over dit thema. Dus echt niemand is er veilig van. Maar het probleem is wel wat je ziet. Ik heb het eerst meegemaakt met groepen in Duitsland die deze leer aanhingen. En wat we hebben gezien over de loop van de tijd is dat deze mensen steeds meer waarheidspunten overboord gooiden. En dat is heel erg gevaarlijk en dat komt eigenlijk omdat als je uitgaat even vanuit de tekst die we gisteren hadden van Deuteronomium 6 vers 4, de Heere is één en je begrijpt dat verkeerd als één persoon in plaats van een eenheid, zoals er ook bestaat tussen man en vrouw, dan komen ze eigenlijk op het probleem dat ze de godheid van Christus ook moeten verloochenen. Want anders hebben ze, ook al zien ze de Heilige Geest misschien niet als God, hebben ze nog steeds met 2 te maken in plaats van met 1. En dat vormt dan een probleem voor ze, waardoor ze ook de goddelijkheid van Christus aan de kant zetten. En eigenlijk alleen nog maar in de Vader als God geloven. Maar het probleem wat daar weer uit voortvloeit is dat de geestenprofetie wel schrijft over de derde persoon van de Godheid, de Heilige Geest. Dus zeggen ze, de geschriften van zuster White zijn vervalst. Toen gingen op een gegeven moment mensen haar originele schriften opvragen en daar foto's van maken. En toen bleek dat er niets vervalst was. Maar ondanks dat, in plaats van, iedere keer heb je de keuze of hervormen en inzien dat je verkeerd was, of ze gooien ook haar aan de kant en al haar geschriften.
Nou, de laatste punten wat ik gezien heb bij deze groepen is dat ze ook de heiligdomsleer aan de kant zetten. En op het moment dat je dat doet, ben je eigenlijk heb je je basis als Adventist ben je compleet kwijt. En zo komt deze leer, hoewel die misschien eerst als onschuldig mag overkomen, is toch heel gevaarlijk. Is heel gevaarlijk. Yes. Well, no, it's not a problem. What I'm just paraphrasing a little bit because we had part 1 of the Godhead yesterday to prove from the Old Testament. And so I just said the experience that we had here with people believing this doctrine. We have seen that it concerns especially the people who are very conservative, who are on track in many points, but they go off track in this point on the Godhead. And the consequences are much more far-reaching than you would say, that you would think in the beginning, because when the text of the Lord our God is one in Deuteronomy 6 verse 4, if you interpret that one as one person, not a oneness in the sense of unity, like how it exists among wife and husband, then the problem is that you actually are still dealing with two left, even if you don't believe in the Holy Spirit being part of the Godhead, but then you still have two in the Godhead. So what these people actually end up doing, they deny the divinity of Christ, so actually that they have only recognized the Father as God and no more Jesus Christ. So finally they go so far because Sister White writes about the third person of the Godhead. So they end up, her writings must be falsified. When it was proven that it was not so, then they denied Ellen White completely and put all her writings aside. And the last things I know of these groups is that they also denied the whole sanctuary message, which essentially then puts you out of Adventism altogether. And so I was just paraphrasing where this teaching actually leads to. So, all right. For further clarification of what my wife was saying, then you can watch the video from yesterday. Ja, dus voor verdere duidelijkheid kunt u de preek van gisteren zien, als u die nog niet had gezien. And okay, now I would like to claim a promise. Ik wil een belofte claimen. Acts 5:32. Handelingen 5 vers 32. The Bible says, De Bijbel zegt, and we are his witnesses of these things, and so is also the Holy Ghost, whom God has given to them that obey him. En wij zijn zijn getuigen van deze dingen en ook de Heilige Geest die God gegeven heeft aan hen die hem gehoorzaam zijn. Okay, so the latter rain is given to who? The latter rain is given to who? Dus de late regen wordt gegeven aan wie? Is to those that obey. Aan diegenen die hem gehoorzaam zijn. So we can have a lot of theory. We kunnen heel veel theorieën hebben. But if the theory is not put into practice, Maar als die theorie niet in de praktijk wordt omgezet, then our part is with the workers of iniquity. dan zijn we toch deel van de werkers der ongerechtigheid. Okay, let's pray. Laten we nu bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we come to thee in prayer, wij komen in het gebed tot u, knowing that your Holy Spirit has the power to open our minds and understanding. wetende dat de Heilige Geest de macht bezit om ons verstand te openen en ons inzicht te geven. Acknowledging my and our sinful condition. En wij erkennen mijn en ook onze zondige toestand. Also, Lord, thanking thee for the freedom we enjoy so far in this meeting. Wij danken u ook voor de vrijheid die we tot dusver mogen ervaren in deze campmeeting. And we ask you, Lord, that you help us worship thee in spirit and in truth. Wij bidden u dat wij u mogen aanbidden in geest en in waarheid. Help us, Father, to make personal decisions for sanctification in holiness unto thee.
Help ons dat wij persoonlijke beslissingen nemen om heilig te zijn voor u. And give us clarity and solidity on the subject of the Godhead. En geef ons duidelijkheid en vastheid ten opzichte van dit onderwerp over de Godheid. And help us not to fall into satanic teachings Help ons niet in demonische leer te vervallen, that are going around today. die overal vaste voet krijgt. In Jesus' name, Wij bidden dat in Jezus' naam. amen. Amen. Our Bible verses. Okay. So we're going to go on the New Testament. Yesterday was purely Old Testament. Gisteren hebben we alleen gekeken naar het Oude Testament en wat er staat. So today we go on the New Testament on why the Holy Spirit cannot be a force. Vandaag gaan we kijken in het Nieuwe Testament en kijken naar het aspect waarom de Heilige Geest niet alleen een kracht kan zijn. Now, based on the characteristics of his behavior, Dus als we kijken naar de kenmerken van zijn gedrag, then we can solidly conclude dan kunnen we duidelijk concluderen that this entity is a person. dat het gaat om een persoon. Okay, now, the Holy Spirit cannot be a mere emanation, emanation of force. Emanation is something that comes out of the Father or comes out of the Lord Jesus. Ja, er wordt vaak dus gezegd dat het een kracht is die van de Vader of van de Zoon komt. Because he contains all the characteristics of personality. Maar hij heeft alle kenmerken van persoonlijkheid. Intellect, Hij heeft intellect, emotion, hij heeft emoties and will. en hij heeft wilskracht. So a force does not have intellect, Maar een kracht alleen heeft geen intellect nor emotion, en geen emoties nor will. en geen eigen wil. And that is what makes us people, persons. Dit is wat ons tot personen maakt. If we are destitute to these three things, then we can be a table. Als wij deze dingen niet bezitten, kunnen we ook een tafel We can be zijn a chair, of een stoel. right? Okay. Now, so we're gonna go carefully together. Now, today you won't have PowerPoint so much as yesterday. Not so much. Ja, vandaag hebben we niet zoveel PowerPoint als gisteren. So you need to use your Bible. Dus gebruikt u uw Bijbel. So, the first characteristic is that the Holy Spirit leads. Het eerste kenmerk wat we zien is dat de Heilige Geest leidt. Now, we find in Matthew that he led Jesus. Hij leidde Jezus. Dat is wat we vinden in Chapter Matthäus. 4. Hoofdstuk 4. Matthew chapter 4, Matthäus 4, verse 1. vers 1. Okay, so I'm trying not to go too fast. That you Ik can probeer turn your niet te Bible. snel te gaan, dat u het kan volgen in uw Bijbel. Okay, the Bible says, Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness. Toen werd Jezus door de Geest weggeleid naar de woestijn om verzocht te worden door de duivel. Okay, so we have that he was leading Jesus, Dus de Geest leidde Jezus naar de woestijn. but the Spirit also leads God's children. Maar hij leidt ook Gods volk. We go to Romans Romeinen chapter 8. 8. Romans 8, Romeinen 8. Romans 8:14. Vers 14. The
The Bible says, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Immers, zoveel als er door de geest van God geleid worden, die zijn kinderen van God. A force merely empowers, Een kracht geeft kracht, but a personality leads. maar een persoonlijkheid leidt. A parent leads. Een ouder leidt. A leader leads. Een leider geeft leiding. Nowadays, in our company or audience, you In- have people leading. Je hebt mensen die leidende functie In hebben. our society, we have people leading. Ook in de samenleving zijn er leiders. So leadership belongs to a person. Leiderschap is iets wat hoort bij een persoon. Okay, let's see. Now, a person also speaks. Een persoon spreekt. A force does not speak. Een kracht spreekt niet. Mark In Marcus, chapter 13, Marcus 13, Mark 13, verse 11. vers 11. He can speak all languages. Hij kan alle talen spreken. The Bible says, but when they shall lead you and deliver you up, take no thought beforehand what ye shall speak, neither do ye premeditate, but whatsoever shall be given you in that hour, that speak ye. For it is not ye that speaketh, but the Holy Ghost. En wanneer ze u zullen wegleiden om u over te leveren, wees dan van tevoren niet bezorgd wat u spreken moet en bedenk het niet. Maar wat u op dat moment gegeven zal worden, spreek dat. Want u bent het niet die spreekt, maar de Heilige Geest. Acts chapter 4. Handelingen 4. Now we speak with one another, right? Wij spreken met elkaar. And that niet? has been so from the beginning of the world. En dat is al zo sinds het begin van de wereld. So that characteristics belongs to a person. Dat is een kenmerk van een persoon. Okay, now Acts 4:25. Handelingen 4:25. Who by the mouth of the servant David has said, why did the heathen rage? Sorry, its name is Acts 4. Let me see, one moment. One moment. This is Hier there. klopt één tekst niet. One moment, Acts. What was the text saying? One moment. This is the text. It's a note. I think it's what's it not in? It's a text that the Spirit spoke through David, and that's the text that Peter was in Acts, the one that Peter was quoting. The one that Peter was quoting on David, that the Spirit 1 was verse 6? 1:16. Acts 1:16. Acts 1:16. Oh, I got it very wrong here. Sorry. Yes, men and brethren, this scripture must need have been fulfilled, which the Holy Ghost by the mouth of David spake concerning Judas. Handelingen 1 vers 16. Mannen, broeders, dit schriftwoord moest vervuld worden dat de Heilige Geest bij monden van David van tevoren gesproken heeft over Judas, die gids geweest is voor hen die Jezus gevangen namen. Now, let's see. Yeah, Acts chapter 8, En dan Handelingen 8, verse 29. vers 29. It says, Then said the Spirit unto Philip, Go near and join thyself to this chariot. En de Geest zei tegen Filippus,
Ga er naartoe en voeg u bij deze wagen. Now, he is not only speaking whatever, Hij spreekt niet zomaar, but he is leading the work of God here. maar hij leidt het werk van God. He knows when and when not, Hij weet wanneer en wanneer niet. what that requires. Wat heb je daarvoor nodig? That requires some thinking and some knowledge of Dat what he- is good and what is not good. Dat heeft te maken met intellect, om te kunnen beoordelen wat je wel en niet moet doen. Now, that is the reasoning powers that God gave also to men. Dat zijn redenerende krachten die God de mens geschonken So the heeft. Holy Spirit reasons. Dus de Heilige Geest redeneert. Our reasoning powers are on a lower scale. En wij redeneren op een lager niveau dan God. But the reasoning principles are the same because he judges wrong and good based on God's word. Maar het principe om te kunnen onderscheiden wat goed en verkeerd is, gebaseerd op het woord van God, is hetzelfde. Now, through vision, he told Peter not to be racist. Door een visioen liet hij zien aan Petrus dat hij niet racistisch moest zijn. Racism has been going on. Want de racisme is al veel ouder dan we denken. At that time, against Gentiles. En toen was dat tegen de heidenen. And he, in that vision, made him understand En in een visioen liet hij hem verstaan that he is not to look down upon people. dat hij mensen niet op hun mag neerkijken. So the Holy Spirit not only teaches the Bible, De Heilige Geest leert niet alleen het woord van God, de but he Bijbel, teaches us just as a father teaches a son. maar zoals een vader een zoon les geeft, leert. That belongs to a personality, Dat hoort bij persoonlijkheid. with patience on top of that. Met geduld natuurlijk. Now, so he sends Peter to Cornelius. Hij zendt Petrus naar Cornelius. He also knew that the men from Cornelius were about to knock the door of the house. Hij wist ook dat die mensen op het punt stonden om op de deur te kloppen. Okay. Now, let's see. Now, notice this text very carefully. Let op deze teksten. I hope that your Dutch Bibles are correct on this point. Ik hoop dat de Nederlandse Bijbels kloppen op dit punt. 1 John 1 Johannes. If your version is not correct, then we have wood stoves here. Als uw versie niet klopt, we hebben houtkachels hier. 1 John chapter 4, Het moet een goede vertaling zijn. verse 2. 1 John 4:2. 1 1 John Johannes 4:2. 4 vers 2. It says, hereby know ye the Spirit of God. Hereby, by what? Hieraan leert u de geest van God kennen. Every spirit that confesses that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Elke geest die belijdt dat Jezus Christus in het vlees gekomen is uit God. So, by what here in this text we know the Spirit of God? Hoe kennen we de geest van God? By the doctrine He has given us. Door de leer die Hij ons gegeven A heeft. force does not care about that. Maar een kracht bemoeit zich daar niet mee. So, those who say that Jesus did not come in sinful flesh, Dus diegenen die zeggen dat Jezus niet in zondig vlees is then gekomen, that spirit or that teaching is not of God. dan is die leer niet uit God. Showing that the Holy Spirit is not confessed by that type of doctrine. Dus dan wordt de geest niet beleden door die leerstelling. Now, you remember the promise to the 7 churches? Let him he that overcometh. We zien in de 7 gemeenten de belofte, hij die overwint. Will I grant to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God? Zal ik doen eten van de boom des levens die in het midden van het paradijs Gods is. He that has an ear, Hij die een oor heeft, let him hear what the Spirit saith unto the churches. laat hem horen wat de geest zegt tot de gemeente. So what is the Holy Ghost saying here?
Dus wat zegt de Heilige Geest Do hier? you have ears to hear? Heb je oren om te horen? That's a personal close entreaty. Dat is een hele persoonlijke vraag. Do you have ears to understand? Heb je oren om te begrijpen? The ears that I made you. De oren die ik je gegeven heb? That's reasoning one-to-one language. Maar dat is een redenatie van persoon tot persoon. Now, the Spirit and the bride say, come. De geest en de bruid zeggen kom. So he also invites. Dus hij nodigt ook uit. Okay, now the Holy Spirit testifies. De Heilige Geest getuigt. Now, how or where or how nowadays do you testify? Hoe getuig je? You testify not only speaking, but also knowing Niet alleen met spreken, maar ook dat je weet that a certain matter is true, dat een bepaald iets waar is. right? So you need knowledge of the life background of the person. Je hebt soms kennis nodig van de achtergronden van iemand. He can read your motives, Hij kan je motieven, je motivatie and lezen. then he will make an assessment. En dan kan die zien wat die kan betekenen. Now the Holy Spirit does that. De Heilige Geest doet dat. So there you see also some thinking, thorough thinking. I'm just first giving an example. Okay. Yes. So we're gonna go to. One moment. Chapter 5 of 1 John. 1 Johannes 5, Verses 7 and 8. 1 Johannes 5, vers 7 en 8. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Want 3 zijn er die getuigen in de hemel, de Vader, het Woord en de Heilige Geest. En deze 3 zijn één. And there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood, and these three agree in one. En 3 zijn er die getuigen op de aarde, de Geest, het water en het bloed. En deze 3 zijn één. Okay, so the Holy Spirit testifies. De Heilige Geest getuigt. Now, where do you teach? Waar leer je? People normally teach in a school. Normaal op school, toch? How do you teach your children? Hoe leer je je kinderen? Don't say this, don't say that, but this, say it this way, or say it that way. Doe het zo, of zeg dit, of zo ga je ermee om. With patience and love and tenderness, you Met have to. liefde en teach. geduld, tederheid wordt So the lesgegeven. Holy Spirit teaches. De Heilige Geest geeft les. Now, the Holy Spirit teaches character, Hij leert het karakter. but he also teaches the scriptures. Hij onderwijst ook de schriften. 1 Corinthians chapter 2, verse 13. 1 Korinthe 2 vers 13. So he would show you what connection in the Bible you are doing wrong. He would show you if you are wrong in the interpretation of your study. Als je dingen verkeerd interpreteert in je studie, dan laat hij je die dingen zien. But he would show you what is the right interpretation. En laat je de juiste interpretatie zien. Now, 1 Corinthians 2:13, the Bible says, In 1 which Korinthe 2 vers 13 staat, things also we speak, not in the words which men's wisdom teacheth, but with the which the Holy Ghost teaches, comparing spiritual things with spiritual. van die dingen spreken wij ook niet met woorden die de menselijke wijsheid ons leert, maar met woorden die de Heilige Geest ons leert, om geestelijke dingen met geestelijke dingen te vergelijken. I remember one time Ik herinner me een keer, I was reading a parable, ik las een gelijkenis. and there was a symbol, I could not figure it out. I searched in the concordance, Er was één stukje en ik probeerde uit te vinden waar dat over ging Oh, met what de I could. concordantie, wat ik kon doen. but I said, Lord, I cannot find the answer. Ik zeg, Heer, ik kan het antwoord niet vinden. Then the Holy Spirit said, En de Heilige Geest zei, connect this word with the stone that Moses broke. verbind dit woord met de steen die Mozes sloeg. I didn't know that answer.
En ik wist dat antwoord helemaal niet. And that answer was so perfect and so precise. En dat antwoord was zo precies. The Holy Spirit teaches. De Heilige Geest geeft les, hij onderwijst. Now, the Holy Spirit, as we said, has a mind and can reason. Hij heeft een geest, hij kan redeneren. In Romans chapter 8, In Romeinen 8, verse 20, let's see. Yeah, verse 27. Romeinen 8, vers 27. Romans 8:27. The Bible says, "And he that searches the hearts knoweth what is the mind of the Spirit." En hij die de harten doorzoekt, weet wat het denken van de geest is. A force does not have a mind. Maar een kracht heeft helemaal geen gedachtegang, geen denken. Persons have minds. Maar personen kunnen denken. Therefore, God the Son is a person because he has mind. Daarom is God de Zoon is een persoon omdat hij kan denken. And people could see him face to face and talk and reason with him. En mensen konden hem van aangezicht tot aangezicht zien, met hem spreken, met hem redeneren. And he had enemies like you and I. En hij had vijanden, zoals u en ik misschien. You know, it's the same life of a person. Hetzelfde leven zoals een persoon heeft. And of course, God the Father too. En God de Vader heeft persoonlijkheid. Now, according to the Bible, we see that something seems good to the Holy Spirit. We zien dat iets de Heilige Geest goed dunkte. Sometimes you say, oh, that seems good, or that seems not good. Soms zeggen wij, nee, dat schijnt niet goed te zijn, of dat is wel goed. But the Holy Spirit too. Maar de Heilige Geest ook, laten we het zien. In Acts 15. In Handelingen 15. Verse 28. Handelingen 15, vers 58. Acts 15:28. Handelingen 15, vers 58. 28. 28. Oh, 28, 28. Heel goed. The Bible says, for it seemed good to the Holy Ghost and to us. Want het heeft de Heilige Geest en ons goed gedacht. Oké. Staat er. Now, all right. So he has a mind, and he can recognize if something, or what shall I say? Certain things seems good or seem not good. Dus hier, That kind of estimation. They have that kind of estimation. het betekent dat hier een bepaalde onderscheidingsvermogen is. Want iets dunkt je goed of ook niet. The Holy Spirit also knows God's thoughts. Hij kent Gods gedachten. Handelingen 15, vers 28 was dit. Now, when you see a person going in wrong habits or wrong practices, what do you do? Als je ziet dat iemand verkeerde praktijken erop nahoudt of verkeerde dingen doet, wat doe je dan? What you as a person do? Wat doe jij dan als persoon? You go to the person Dan ga je naar die persoon toe and entreat that person. en dan ga je ermee in conclaaf. You try to convince that person with words, Je probeert die persoon te overtuigen met woorden, with reasons and examples. met redenen, met voorbeelden. So the Holy Spirit also convicts. De Heilige Geest overtuigt. John 16. In Johannes 16. John 16, we're going to read, let's see. Verse 8. Vers 8. Talking about the Holy Ghost, and when he is come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. En het gaat hier in de context over de Heilige Geest, over de trooster. En als die gekomen is, zal hij de wereld overtuigen van zonde, van gerechtigheid
en van oordeel. So when there are life situations Dus als er levenssituaties zijn and disagreements, en disputen, oneenigheid, and people are upset, mensen zijn boos and then they go for a walk, en dan gaan ze wandelen. after a few days, Na een paar dagen the Holy Spirit talks with them. praat de Heilige Geest tegen ze. Look, this person that you are angry with did Kijk. this and this. Deze persoon waar je boos op bent, die heeft dat en dat gedaan. Not all is negative. Niet alles is negatief. And you judge this person this way is not right. Je hebt die persoon te streng beoordeeld. So the Holy Dat Spirit, is niet the juist. Spirit entreats for righteousness. De Heilige Geest overtuigt. And that Van is what you gerechtigheid. do also for a friend or for a relative. En dat is iets wat je ook zou doen voor een vriend of een familielid. So he acts in a way like you and I. Hij vraagt het op een manier, hij gaat in conclaaf, zoals u of ik dat zouden doen met een vriend of een familielid. Now, he also say to people, you go this place, you go that place. Hij geeft ook orders, opdrachten van ga jij daarheen. He's captain. Hij is een kapitein. Let's see in the book of Acts, Kijk maar in het boek Handelingen, chapter 13. hoofdstuk 13. Verse 4, the Bible says, Vers 4. so they, being sent forth by the Holy Ghost, departed unto Seleucia, and from thence they sailed to Cyprus. Zij dan, uitgezonden door de Heilige Geest, vertrokken naar Seleucië en voeren vandaar naar Cyprus. Who sent them? Wie heeft hun gestuurd? The Holy Spirit sent them. De Heilige Geest. So when you hear from a brother, if the case is true, you hear from a brother, the Holy Ghost said this and this. Dus als iemand zegt van de Heilige Geest zei dit of dat, How do you look at them? hoe kijk je daar dan naar? Als Do- iemand je zoiets zegt, Do you think okay about him? denk je dan van oké, of vind je het raar? Or you find it a little bit strange? Of je vindt het een beetje raar als iemand zegt de Heilige Geest zei me dit of dat. If you feel it as strange, then it should be strange here too. Als je het aanvoelt als ik vind dat vreemd, dan moet je het hier ook raar Because vinden. we know from the Bible that the Spirit was not talking only to the apostles, but also to church members. Want we weten vanuit het woord dat de Heilige Geest niet alleen sprak tot de And apostelen, church maar ook members, tegen kerkleden. church members brought messages from the Spirit to the apostles. Want kerkleden kregen ook boodschappen van de Heilige Geest om door te geven aan de apostelen. So if it is true, Dus als het waar is, then you should not feel it as strange, dan moeten we het niet als raar ervaren. because it's not consistent. Want dat is niet consequent met het Bijbelse verslag. Now, in chapter 13 of the same book, In vers 13, let me see, okay. In this case, in verse 4 that we read, he sent out Paul and Barnabas. ja, dus in vers 4, daar werden Paulus en Barnabas uitgezonden. All right, so he is specifying who goes where. Dus de Heilige Geest specificeert heel duidelijk wie waar naartoe moet gaan. Have you worked for a company Heeft u gewerkt voor een bedrijf and you have to do jobs outside? en dan moet je werk doen voor het bedrijf buiten de deur? Then somebody else will tell you where you go. Dan heeft iemand anders je gestuurd. That's it. Dat is wat het is. Chapter 16, same book, In hoofdstuk 16, verses 6 and hetzelfde 7. boek, Handelingen, vers 6 en 7. Notice very carefully. Let goed op. Now, when they had gone throughout Phrygia and the region of Galatia, and were forbidden of the Holy Ghost to preach the word in Asia. En nadat zij door Frigië en het land van Galatië gereisd waren,
werden zij door de Heilige Geest verhinderd het woord in Azië te spreken. Verse 7. After they were come to Mysia, they essayed to go into Bithynia, but the Spirit suffered them not. Maar vers 7, en bij Mysië gekomen, probeerden zij naar Bithynië te reizen, maar de Geest liet het hun niet toe. So when you want to go for missionary work in a place, Dus als je van plan bent om zendingswerken in een bepaalde plaats te gaan doen, he will say, no, it's not time yet. dan kan de Heilige Geest zeggen, nee, het is nog niet de tijd. Then you want to go to another place. Dan wil je naar een andere plek gaan. He says, no, not yet. Hij zegt, nee, nog niet. That is of a person. Dat is wat een persoon doet. That is not just of a vague force. Dat is niet zomaar een kenmerk van een vage kracht. Now, the Holy Spirit, notice in chapter 20, same book, In hoofdstuk 20, als we even verder bladeren, verse 28. vers 28. Take heed therefore unto yourself. This is talking about the church. And to Yeah. all the flock. Hier gaat het over de gemeente. Zie dan toe op uzelf en op heel de kudde, Over the which the Holy Ghost has made you overseers. te midden waarvan de Heilige Geest u tot opzieners aangesteld heeft. So he also tells who is going to lead the church of God. Dus de Heilige Geest is ook degene die de opzieners in een gemeente moet aanstellen. It's not the case, you know, I feel like I can baptize somebody. Het is niet van, oh, ik voel en ik denk dat ik iemand kan dopen. as far as I can think of, no, it's not like that. Nee, zo zit het niet in elkaar. So how does it work? Hoe werkt You het know, dan wel? I think I'm ready to preach, you know. Ik denk dat ik voorbereid ben om prediker te zijn. People give me good feedback. Mensen geven mij positieve feedback. But that's a problem. That's a problem. Dat is een probleem. If they get public support, Als zij support krijgen, they get deceived. dan kunnen ze misleid worden. The Holy Ghost is going to show De Heilige Geest moet laten zien the leaders he has chosen de leiders die Hij heeft gekozen. what person is ready for what task. Welke persoon klaar is voor welke taak. Oh, that is arbitrary. Oh, dat is wel raar. No, that is not arbitrary. Of dat is, dat de een wel aangenomen wordt en de ander niet. Because in the early apostolic church was done that way. Nee, in de vroege apostolische kerk werd het zo gedaan. There are people that want to hear only the voice of the Holy Ghost, but not the voice of the leaders the Holy Ghost has chosen. Waren mensen die alleen maar zelf van de Heilige Geest wilden horen, maar niet van de leiders die door de Heilige Geest waren aangesteld. And the real problem there is that they have a problem to recognize the authority the Lord has placed in His church. En dat is vaak omdat deze mensen een probleem hebben met autoriteit Now, van diegene die God heeft aangesteld. we have the gifts of the Spirit, We hebben de gaven van de Geest, but He chooses whom to give what. maar Hij kiest welke gaven Hij aan wie toebedeelt, As He wills. zoals Hij dat wil. So He has will, because He can choose. Hij heeft dus een wil en kan kiezen. Now, when you have a child, Als jij een kind hebt, you see the will of the child in wanting something. dan zie je de wil van een kind, want die wil dit of dat. Okay, the Holy Spirit has a holy will. De Heilige Geest heeft een heilige wil. Now, the Holy Spirit also baptizes in a way. Hij doopt op een bepaalde manier. Now, 1 Corinthians chapter 12, In 1 Korinthe 12, verse 13. vers 13. For by one Spirit are we all baptized into one body,
Ook wij allen immers zijn door één geest tot één lichaam gedoopt. 2 Timothy. Staat hier. En in 2 Timotheus, He helps us guard our faith. dan helpt hij ons om ons 2 geloof Timothy 1:14. uit te leven. 2 Timotheus. 2 Timothy. 2 Timothy 1:14. 1 vers 14. That good thing which was committed unto thee, kept by the Holy Ghost, which dwelleth in you. That good thing which was committed unto thee. 1:14. Bewaar door de Heilige Geest die in ons woont het goede pand dat u toevertrouwd is. So what do you do when you see a person backsliding? Dus wat doet u als u een persoon die afglijdt, You die try, de verkeerde kant op gaat? you try to encourage, to revive the faith of that person. Dan probeer je die persoon te bemoedigen zodat het geloof in hem weer tot leven mag The komen. Holy Spirit does the same too. En de Heilige Geest doet hetzelfde. He helps you guard your faith. Hij helpt om je geloof wat je toevertrouwd is te behouden. He also guided men to write the scriptures. Hij heeft de mensen begeleid in het schrijven van de schrift. 2 Peter 1:21. 2 Petrus, 2 Peter 1:21. 2 Petrus 1 vers 21. For the prophecy came not in the old time by the will of men, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Want de profetie is destijds niet voortgebracht door de wil van een mens, maar heilige mensen van God, door de Heilige Geest gedreven, hebben gesproken. Now, when you read the history of William Tyndale, Als je de geschiedenis leest van William Tyndale, his translation into English, die de Bijbel vertaalde in het Engels, the Holy Spirit was telling him what word to use in certain translations. de Heilige Geest vertelde hem welk woord hij in een aantal gevallen moest gebruiken. We have witnesses of modern translators from Greek and Hebrew into English, We and hebben- Christian Protestant translators. We hebben getuigenissen van protestantse vertalers They acknowledged en zij erkenden that the translation of William Tyndale dat de vertaling van William Tyndale was God-given. door God gegeven was. So the Spirit was telling Tyndale what words to use. De Heilige Geest vertelde aan William Tyndale welke woorden hij moest While gebruiken, translating the Bible. terwijl hij bezig was met de Bijbelvertaling. Now, when you know a language Als je een taal kent and you are teaching that language, en je leert die taal, don't you do the same? doe je dan niet hetzelfde? That is not the right word, this is the right word. Dit is niet het juiste woord, dit is het juiste woord. You do the same. Je doet hetzelfde. So when you study the scriptures Als je de schrift studeert, thoroughly, grondig, you cannot come to the conclusions that the Holy Spirit is a force. kun je niet tot de conclusie komen dat de Heilige Geest een kracht is. So what is the conclusion so far? Wat is de conclusie tot dusver? Those who get deceived by wrong doctrines Diegenen die misleid worden door verkeerde leer, is because they have not consecrated themselves in studying the scriptures. is omdat ze zichzelf niet gewijd hebben aan een diepgaande studie in de schriften. I read in Patriarchs and Prophets the creation of the earth, and the Holy Spirit is not there. Ik heb gelezen in Patriarchen en Profeten over de schepping van de wereld. En de Heilige Geest wordt daar niet genoemd. Then we need to say to that person in love, In liefde moeten we dan zeggen, take some more time to study. neem nog wat meer tijd om te studeren. And if some of them have accepted these wrong teachings, En als iemand de verkeerde leer aangenomen heeft which if they don't daaromtrent, repent of, maar je bekeert daar niet van, they can go in heaven.
dan kun je niet naar de hemel gaan. You cannot go to heaven while believing that the Holy Spirit is a chair or a piano. Hoe ga je naar de hemel en denken dat de Heilige Geest als een stoel of een piano is? Do you allow your children to watch cartoons? Laat je je kinderen toe dat ze cartoons bekijken? Then they can assimilate that divine entities are in force, like forces. Dan kunnen ze gaan denken dat godheden als krachten zijn. And they watch witchcraft while you are busy in the kitchen. En dan kijken ze tovenarij terwijl jij in de keuken bezig bent. Now, so he guided men to write the scriptures. Hij heeft mensen geleid ertoe om de schrift te schrijven. You remember the witness of Sister White that he was dependent on the Holy Spirit to see the vision and to write the vision. Hoe? Sister White, She was, dependent on the Holy Spirit. Zuster White schrijft zelf dat zij afhankelijk was van de Heilige Geest om haar te leiden wat ze moest schrijven. There is a certain section. Er is een bepaald stuk. Her own son, Willie White, Haar eigen zoon, Billy White, went to her ging naar haar with a testimony that she had written. met een getuigenis die zij geschreven had. And he said, Mama, what did you mean by this? We don't understand what you have written here. En hij vroeg, mama, we begrijpen niet wat je hier hebt geschreven. She said, I don't understand it either. Go and pray. Ze zegt, ik weet het ook niet. Ga bidden erom. Now, that means this is how God does it. Dit is de manier zoals God het doet. How do you get to know a person? Hoe leer je iemand kennen? By the behavior and the moves of that person. How that person moves about. Door hoe die persoon is, door zijn gedrag. What do you Door see in this omgaan. testimony? Wat zie je in het getuigenis? That God, on purpose, Dat God expres leaves room for doubt. ruimte laat voor twijfel. Question. Vraag Do je, you doubt quickly? twijfelt u snel? Do you, when you hear Sebastian kill here somebody outside, really? Als iemand zegt, Sebastian heeft hier iemand vermoord, zeg je dan direct echt waar? Unbelieving. Ongelovig. They unbelieve the word and the Ten Commandments, We hebben geen geloof in de Bijbel en de geest der profetie. but very believing when it comes to gossip and lies. Maar als het gaat om roddel en leugen, dan zijn we heel gelovig. It needs to be the opposite. Dat zou tegengesteld moeten zijn. But Maar, God on purpose leaves room for doubt. maar expres laat God ruimte voor twijfel. With what purpose? Waarom? That you go to him in your room and pray and ask him. Dat je naar je kamer gaat en het hem persoonlijk That vraagt. he can talk to you. Zodat hij met u kan spreken. And that is the hook he's trying to use to pull you to him. En dat gebruikt hij om, als het ware als een haak, om u tot zich te trekken. Come, you don't understand. I know you don't understand. Kom, ik weet dat je het niet begrijpt. Kom maar. Come and ask. Kom het vragen. That's a very wise strategy. Dat is een hele wijze strategie. He can make you understand half, but the other half no. So you can have a reason to pray. Dus een deel mag je begrijpen, maar een deel niet. Maar je hebt daarom een reden om te bidden. Now, remember, the Lord is the creator. De Heer is de schepper. The Godhead was also involved in the creation of the world. De Godheid was ook betrokken And bij that- de schepping And in that, de wereld. that creationist aspect was also given to man En dat creatieve is ook de mens to gegeven. procreate and have children. In de zin dat zij de mogelijkheid hebben om zich voor te planten en kinderen te krijgen. And that procreation is also an attribute of the Holy Spirit Dat is ook een attribuut van de Heilige because Geest. he creates from nothing. Want hij schept vanuit niets. Whether a tree, a mountain, or a person. Een persoon, een berg of een boom. Now, let's see together. Laten we het samen zien. In Matthew 1, In Matthäus 1,
verse 18. Vers 18. Let us read carefully. Laten we het nauwkeurig lezen. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When as his mother Mary was espoused to Joseph, De geboorte van Jezus Christus was nu als volgt. Terwijl Maria, zijn moeder, met Jozef in ondertrouw was, before they came together, she was found with child of who? bleek zij, nog voordat zij samengekomen waren, zwanger te zijn uit wat? So Jesus was conceived of the Holy Ghost. Uit de Heilige Geest. Of course, the Holy Ghost is not Jesus. Nee, natuurlijk is de Heilige Geest geen Jezus. Ja, want Jezus wordt verwekt in de baarmoeder. Now remember, this mystery of this conception we cannot understand. But we know from the Bible that Jesus was conceived of the Holy Spirit. We mogen niet precies begrijpen hoe dat werkte, maar we weten wel één ding wat de schrift zegt, dat Maria zwanger werd en dat Jezus verwekt werd door de Heilige Geest. Or, a term a little bit closer, she was pregnant of the Holy Spirit. Ja, ze was zwanger uit de Heilige Geest, zegt het woord. And of course, this is an expression that we cannot misunderstand. Dit is een uitdrukking die we niet verkeerd kunnen begrijpen. When you have man and wife, Als je man en vrouw hebt, it's in a different field, dan is dat op een andere manier. but in the creation of man, the Godhead gave this attribute of them to men, to procreate. Maar in de schepping, de Godheid schiep en dit kenmerk, deze mogelijkheid om voor te planten, kwam van hem, is een kenmerk van God. And that is something that normal persons do when they have family. En dat is wat normale mensen doen als ze een gezin hebben. So there you have it. So the Holy Spirit made pregnant Mary. Dus de Heilige Geest maakte Maria zwanger. Please, don't misunderstand it. It is not in the same manner as man and wife. Niet dat het op dezelfde manier gaat zoals man en vrouw. But nevertheless, he was conceived of the Holy Ghost anyway. Maar ze werd wel zwanger uit de Heilige Geest. Hoe The dan way ook. we don't know, and we don't have to know it, is not revealed. En het is niet in detail beschreven hoe dat ging. The only thing we know is that he was conceived of the Holy Ghost. Maar we weten dat ze zwanger werd That's it. uit de Heilige Geest. Now, the Holy Spirit can also be blasphemed. De Heilige Geest kan gelasterd Now, worden. remember, as Jesus was conceived of the Holy Spirit, Dus Jezus werd ontvangen door de Heilige Geest. so people are born of the Spirit, spiritually speaking. Geestelijk gezien worden mensen ook geboren uit de Geest. Now, the Holy Spirit can be lied to. Je kunt liegen tegen de Heilige Geest. Now, has someone lied to you? Heeft iemand wel eens gelogen tegen je? Okay. That happens between people, unfortunately. Dat gebeurt ongelukkigerwijze tussen mensen. Do you hate it? Haat je dat als iemand tegen je liegt? The Holy Spirit too. De Heilige Geest haat dat ook. It makes him angry. Het maakt hem boos. You don't believe that? Gelooft u dat niet? Let's see. Laten we het zien. In Acts. In Handelingen. When you have a husband and he's lying to you, how do you feel? Als je een man hebt die tegen je liegt, hoe voelt u zich Or you dan? have a wife and she's lying to you, how do you feel? Of u heeft een vrouw en die liegt tegen je. Hoe You- voelt u zich dan? You feel nothing? Voelt u dan niks? No? You feel nothing, right? Dan voelt u niks, toch? Okay. Those feelings, the Holy Spirit also has them. Deze gevoelens heeft de Heilige Geest ook. Acts 5. Handelingen. 5. 5.
verse 3. vers 3. But Peter said, Ananias, why has Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? En Petrus zei, Ananias, waarom heeft de Satan uw hart vervuld, zodat u gelogen hebt tegen de Heilige Geest en een deel achtergehouden hebt van de opbrengst van het stuk grond? Now, let's go to right quick to Hebrews. Keep your finger in Acts. Houd uw vinger even bij Handelingen And we go to Hebrews chapter 10. en laten we naar Hebreeën 10 gaan. Verse 29. Vers 29. Now, here we need the help of the interlinear Bible again. Hier hebben we ook de hulp nodig van de interlineaire Bijbel. It says, of how much sorer punishment, suppose ye, shall he be thought worthy, who has trodden underfoot the Son of God, Hoeveel te zwaarder straf, denkt u, zal hij waard geacht worden die de Zoon van God vertrapt heeft? and has counted the blood of the covenant, wherewith he was sanctified, an unholy thing, Ja, en het bloed van het verbond, waardoor hij geheiligd was, onrein geacht heeft, and has done despite unto the Spirit of grace. en de geest van de genade gesmaad heeft. In the original Greek, it reads the following, In het originele Grieks staat er dit letterlijk. and has angered the Spirit of grace. En heeft de geest van God, de geest van genade boos gemaakt. So the Holy Spirit also gets angry. Dus hij wordt ook boos. Does that belong to a person? Hoort dat bij een persoon? All these things are of a personality. Al deze dingen hoort bij een persoonlijkheid. Now, notice, let's go back to the book of Acts. Laten we teruggaan naar Handelingen. Now, this is a Bible study old-fashioned. Dit is een ouderwetse Bijbelstudie. Yeah, we to restore the old paths. We moeten de oude paden herstellen. So we go to Acts 13. Handelingen 13. Are you there? Bent u daar? The Holy Spirit in Acts 13 uses the pronouns I and me. Daar worden de woorden ik en mij gebruikt. Now, according to grammar, these are pronouns for persons. Dat zijn woorden die horen bij een persoon. Acts 13 verse 2. Persoonlijke voornaamwoorden. Acts 13 verse 2, the Bible says, and they ministered to the Lord and fasted. The Holy Ghost said. Dus Handelingen 13 vers 2. En terwijl zij de Here dienden en vasten, zei de Heilige Geest, Separate me. zonder voor mij. So that you have a grammar issue. Hier heb je een grammaticale Because issue. me is for a person. Want het woord mij hoort bij persoonlijke In any voornaamwoorden. language of the world. In welke taal ter wereld ook. And then it says, En dan staat er, separate me, Barnabas and Saul, for the work whereunto I have called them. zonder voor mij, zowel Barnabas als Saulus af, voor het werk waartoe ik hen geroepen Do you heb. see? Whereunto I have called them. Waartoe ik hen geroepen heb. Now, when you go to school, Als je naar school gaat, I is a pronoun for a person. ik is een persoonlijk voornaamwoord. All right. This is what he's saying here. I Dit is wat hij hier zegt. and me. Ik en mij. And he says it about himself. En hij spreekt hier ten aanzien van zichzelf. Very interesting. Heel interessant. Now, with the Holy Spirit, we can have fellowship and communion. We kunnen gemeenschap hebben met de Heilige Geest, omgang. And these meetings, do we have fellowship with one another? Hebben wij hier omgang met elkaar? So, fellowship is between people, between persons. Omgang is tussen mensen. I cannot have fellowship with the table. Ik kan niet omgang hebben met de I tafel. cannot have fellowship with a chair.
Ik kan geen omgang hebben met een stoel. but with a person I can. Maar met een persoon kan ik omgang Notice hebben. very carefully in 2 Corinthians. Laten we kijken in 2 Korintiërs. Are you there? Bent u daar? Verse 13. 2 Korintiërs? 2 Corinthians. Chapter. I'll let you turn the pages. Don't worry. Ik geef u de tijd, geen zorgen. 2 Korintiërs 2 Corinthians chapter 13. 13. It says, verse 14, Vers 14. the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost. In Nederlands is het vers 13. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Amen. So fellowship is between persons. Dus gemeenschap is onder personen. That's why we de can have mensen. fellowship with God the Father, because He's a Daarom- person. Omdat God de Vader een persoon is, kunnen we omgang met hem hebben. Fellowship with God the Son, because He's also a person. God de Zoon, omdat hij een persoon is. And fellowship with the Holy Spirit, because He is also a person. En gemeenschap met de Heilige Geest, omdat hij een persoon is. So He talks. Hij spreekt. And He talks before we were born. En hij sprak al voordat we geboren werden. He reasons. Hij redeneert. He orders. He commands. Hij geeft He opdrachten. leads. Hij leidt. He says, I said this, I commanded that. Hij zegt, ik heb dat gezegd. Oh, okay. That is the behavior that we see of the Holy Ghost in the Bible. Dat is wat wij van de Heilige Geest gewaar worden. Wat we zien van hem in de Bijbel. So it's not vague, Het is niet vaag. it's clear. Het is heel erg duidelijk. The Holy Spirit can also be grieved. Hij kan verdriet Now, gedaan worden. if you have a child, mothers, Moeders, when a child does something bad, als een kind iets slechts doet, then as a mother you are saddened, dan word je toch verdrietig als moeder. you are grieved. Dan ben je verdrietig. So the Holy Ghost too. En de Heilige Geest wordt ook verdrietig. He gets sad if we sin. Hij wordt verdrietig wanneer wij zondigen. He's grieved. Dan heeft hij verdriet. Okay. Now, this is only using the Old Testament, only Bible. Dit is alleen de Bijbel. Zover. Yesterday, only Old Testament. Gisteren hebben we het Oude Testament bekeken. Today, only New Testament. Vandaag alleen Nieuw Testament. We have not used the spirit of prophecy yet, We hebben tot nu toe but now de we will. geest der profetie nog niet gebruikt. Now we will. Maar nu zullen Now, we ook daarin I'm not going to kijken. go through all the list of quotations mentioning three persons and all that. No, I Ik can't. ga niet alle citaten, want er zijn er heleboel. Because there are by far too many. Er zijn er veel te veel. Just pick some important ones. Maar een aantal belangrijke citaten wil ik toch met u delen. Let's see. Laten we zien. Is the Holy Spirit a person? Is de Heilige Geest een persoon? We have been brought together as a school, and we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God, is a person. We zijn samengebracht als een school en we moeten realiseren dat de Heilige Geest, die net zoveel persoon is als God een persoon is, That's it. wandelt What else you need? enzovoort. This is the first quotation. Dit is het eerste citaat. So far we used only the Bible, Tot nu toe hebben we puur de Bijbel gebruikt. and with the lecture of yesterday, En met de lezing van gisteren then we put the axe on the root of the tree. leggen we de bijl aan de wortel van de boom. Now, so the Holy Spirit is a person as much as God the Father is a person. Dus de Heilige Geest is net zoveel persoon als God een persoon is. The Holy Spirit is a person, for he beareth witness with our spirits that we are the children of God.
De Heilige Geest is een persoon, want hij draagt getuigenis met onze geest dat wij kinderen van God zijn. The Holy Spirit has a personality. De Heilige Geest heeft een What persoonlijkheid. is the personality? Wat is die persoonlijkheid? The one that you just read in the New Testament. Die persoonlijke kenmerken die u net in het Nieuwe Testament heeft He gelezen. behaves like a person. Hij gedraagt zich als een persoon. Else, he could not bear witness to our spirits, and with our spirits, that we are the children of God. Anders zou hij niet kunnen getuigen met onze geesten en tot onze geest dat wij kinderen van God zijn. He must also be a divine who? Person. Hij moet ook een goddelijke persoon zijn. Else, he could not search out the secrets which lie hidden in the mind of God. Anders zou hij de geheimen in de geest van God niet kunnen kennen. What Bible text is that? Welke Bijbeltekst is dit 1 waar hier naar Corinthians chapter verwezen 2 wordt? verses 9 and 10. 1 Korinthe 1 Korinthe 1 Corinthians 2, 9 and 10. 2 vers 9 en 10. He searches the deep things of God. Hij onderzoekt de diepten van God. But he could not do that Maar dat zou hij niet kunnen doen if he is not a person. als hij geen persoon was. Now next. Now, some people say that, you know, if there is nobody in your church to perform sacred duties, Sommigen zeggen dat als er geen mensen zijn die heilige dingen kunnen bedienen in de groep, in de gemeente, then someone else in that group can do it. dan kan iemand anders in de groep het doen. There has been a question for many years. Dit is een vraag geweest voor vele The Holy jaren. Spirit is involved in the order of the early apostolic church. Maar de Heilige Geest is betrokken in de organisatie van de vroege apostolische In the gemeente. book Acts of the Apostles, who was breaking the bread? In het boek van Jeruzalem tot Rome heet No, het. Acts of the Apostles in the Bible. Handelingen, in het boek Handelingen. Who was breaking the bread? Wie brak het brood? You see only church leaders, apostles, breaking the bread. Je ziet alleen leiders het brood breken. De Notice. apostelen, I saw Jezus. that they were natuurlijk. in danger in the apostles' days En hier is een citaat. Er staat, ik zag dat ze in gevaar waren in de dagen van de apostelen. of being imposed upon and deceived by false teachers. Ja, dat ze in het gevaar stonden om misleid te worden door valse leraars. And men were chosen by the brethren, notice very carefully, En mannen werden gekozen door de broeders or church, of de gemeente, who had given good evidence that they were capable of ruling well their own house, die er dus die bewijs hadden geleverd dat zij hun eigen huis juist konden besturen. So to be a church leader, you need to have a good marriage. Dus om een gemeenteleider te zijn, moet je je huis kunnen besturen. Dus een goed huwelijk hebben. If you have a deacon or an elder or a Als je pastor een ouderling hebt, of een diaken, of een predikant. who is lamb in the church but lion at home, Hoe is? lamb in the church and lion at home, Oh ja, die lam in de gemeente is en een leeuw thuis, is not qualified. die is niet gekwalificeerd. With what authorities is he going to advise other marriages in the church? Met wat van autoriteit gaat hij anderen adviseren in de gemeente? Now, and preserving order in their own families. Om de orde te handhaven in hun eigen families. Men that could enlighten those who were in darkness. Mannen die anderen in duisternis kunnen verlichten. Notice, inquiry was made of God concerning them. En er staat hier, aan God werd dat voorgelegd. God werd gevraagd.
wat betreft hun geval. Oh, I thought you needed to be a graduate. Andrew's graduate. Ik dacht dat je alleen maar afgestudeerd moest zijn van Andrews. You see? Nee. What people think? Oh, he became a pastor. Where did he study? Mensen vragen als die predikant, oh, waar heeft hij gestudeerd? No. Nee, That is the worldly way of thinking. dat is de wereldse manier. What is the biblical way of thinking? Wat is de Bijbelse manier van denken? Inquiry was made of God concerning them. God werd gevraagd And the Lord wat said, hun the betreft. Lord says, do it or not do it. En hij geeft de leiding, doe het of doe het niet. You don't have to be a graduate. Daarvoor hoef je geen afgestudeerde te zijn van Andrews. When Elijah went to Elisha, Toen Elisa naar Elia ging, so Elisha was a graduate? Elisa, was dat een afgestudeerde? No. Nee. God is looking after consecrated people, God kijkt naar de toewijding van mensen. not after graduates. En niet alleen maar afgestudeerd zijn. If there is a graduate here, humble and consecrated, okay, fine. Als er een afgestudeerde is die ook nederig is en gekwalificeerd, Because he's humble and consecrated, not because omdat he's hij graduate. toegewijd is, prima, fantastisch. All right. So this is how we should think. If you hear the other side from people, then make sure that you know that they are thinking in worldly ways. Ja, dus als je ziet dat het op een andere manier gebeurt, dan weet je dat het op een wereldse manier is. Now, okay, inquiry was made of God concerning them, and then according to the mind of the church and the Holy Ghost, Ja, dus je ziet hier, God werd gevraagd, de mensen, wat de gemeente ervan dacht, en de Heilige Geest. they were set apart by the laying on of hands. En dan werden ze apart gezet voor dit doel door het opleggen van handen. Now, can anyone baptize anyone? Kan iedereen iemand dopen? Now, these questions, have been circulating recently. Deze vragen circuleren recent. I mean, there is no elder, there is no pastor, Oh, er is geen predikant, er is geen ouderling in de buurt. and we have a few people to baptize. We hebben mensen om te dopen. Some say, I feel I have been called by God to En baptize. sommigen denken van, ja, ik voel me wel klaar ervoor. But that is not the order of the Christian church. Maar dat is niet de orde in de christelijke gemeente. They need to be ordained. Ze moeten dan ingezegend worden. Sketches of the life of Paul, chapter 4, In sketches van het leven van Paulus tells clearly zegt duidelijk that after Paul and Barnabas were ordained to the gospel ministry, they could only then baptize. dat nadat Paulus en Barnabas ingezegend waren, dat ze toen gekwalificeerd waren om te dopen. So when you have people around, baptizing others, those baptisms are not valid because they have not been ordained. Dus als mensen zomaar wat doen en beginnen anderen te dopen, dan is dat niet erkend omdat zij niet ingezegend zijn. Okay, but now let's continue on. Maar laten we dit zien. By the Holy Ghost, they were set apart by the laying on of hands. Dus ze werden apart gezet door inzegening, door het opleggen van handen. Having received their commission from God, Daarin dat zij hun opdracht van God hadden ontvangen and having the approbation of the church, en de goedkeuring hadden van de gemeente, now they go forth baptizing in the name of the Father, Son, and Holy Ghost. nou gingen ze voort en doopten in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. So after they are ordained by the laying on of hands, they baptize in these three names. Dus nadat zij door handoplegging ingezegend waren, gingen ze dopen en ze doopten in naam van de Vader, Zoon en de Heilige Geest. And to administer the ordinances of the Lord's house. En ook om de verschillende instellingen in het huis van God te leiden. What are those secret ordinances? Wat zijn deze heilige verordeningen That of only- heilige handelingen in de gemeente? That only people who were ordained could perform.
die alleen mensen moesten doen die ingezegend waren. Ja, It says, communion. often waiting upon the saints by presenting them the emblems of the broken body En vaak wachtend op de heiligen, die hun de symbolen van het verbroken lichaam and spilled blood en, of the crucified Savior. en het vergoten bloed van de gekruisigde heiland gaven, To keep fresh in the memory of God's beloved children his sufferings and death. om vers in het geheugen van Gods geliefde kinderen, my dear, you're in the way, Oh, sorry. zijn lijden en dood in herinnering te houden. What's that sacred service? Wat is dit van instelling waar hier naar verwezen Communion. wordt? Dat is heilig avondmaal. So that's why an ordination on someone happens publicly. Daarom is het zo dat een inzegening van iemand in het openbaar plaatsvindt. So you have someone that was not a pastor yesterday and today he's a pastor, nobody knows. Dus als je een predikant hebt die morgen ineens doopt en niemand weet ervan, dan is er iets niet helemaal goed gegaan. That is not how it happened in the days of the apostles. Want dat is niet zoals het gebeurde in de dagen van de apostelen. So to protect the flock from deceitful men and false teachers, Om dus de kudde te beschermen voor het gevaar van misleiding en valse leraars, the Holy Spirit did it this way. deed de Heilige Geest het op deze manier. Okay. Just tell where it is found. Yeah. Experience and Views Supplement 1854, page 19. Ja, je vindt dat in Experience and Views Supplement 1854, paragraaf 19, voor degenen die het ook als referentie willen opschrijven. Okay. Now, the Father, the Son, and the Holy Ghost, De Vader, de Zoon en de Heilige Geest, powers infinite and omniscient, krachten, goddelijk en alomtegenwoordig, receive those who truly enter into covenant relation with God, aanvaarden diegenen die werkelijk in een verbond met God treden. and they are present at every baptism to receive the candidates. Ja, in een verbondsrelatie met de Heer treden. En daarom zijn ze aanwezig bij iedere doop om de kandidaten die de wereld achter zich gelaten hebben, op te nemen. So these three great persons were present at your baptism. Dus deze drie waren aanwezig bij uw doop. Why? Waarom? Because you are baptized on those three names. Omdat je in die namen bent gedoopt. So what happens with the people that say, you only need to be baptized in the name of Jesus? Wat is dan met die mensen die zeggen, je hoeft alleen maar gedoopt te worden in de naam van Jezus? It's contrary to the apostolic church. Dat it is? Contrary to the apostolic Ja, church. dat is tegengesteld aan hoe het zat in de apostolische gemeente. Sister White says here that they were doing it in the three names. Want In the times of Paul. in de tijd van Paulus werden ze in deze drie namen gedoopt. Okay. Three distinct agencies. Ja, hier staat het, drie aparte agentschappen, werktuigen. Three different agencies. Drie verschillende. Okay, so they are not pasted to each other. Ze zijn niet één en dezelfde of aan elkaar A head geplakt. coming out of his neck here. Ja, zoals het soms wordt voorgesteld, hè, met verschillende gezichten in lichaam. When you have these teachings, teaching things like that, then it sounds like heathenism, mysticism. Dat komt uit dat klinkt als hetzelfde als het heidendom. Die hebben precies hetzelfde. Okay, it says there are the living three personalities of the heavenly trio. Hier heb je het over drie levende persoonlijkheden in het hemelse trio. Okay, so it calls them as persons. Hier worden ze ook personen genoemd. The Father, the Son, and the Holy Ghost powers infinite and okay, this Yeah, one we had had this already. one. Okay, the obedient children of God recognize the law as a divine law.
De gehoorzame kinderen van God erkennen de wet als een goddelijke wet. The sacrifice on Calvary as a divine sacrifice and the Holy Spirit as their divine sanctifier. Het offer op Golgotha als een goddelijk offer en de Heilige Geest als hun goddelijke heiligmaker. So what obedient children do according to Scripture? Dus wat doen gehoorzame kinderen They volgens de schrift? recognize the Holy Spirit as their divine sanctifier. Ze erkennen de Heilige Geest als hun goddelijke heiligmaker. So those who don't recognize the Holy Spirit at all or in a wrong manner, Diegenen die de Heilige Geest niet erkennen of op een verkeerde manier. Sendebulus Romana fiel. Oh, what's happening? are disobedient children. Zijn ongehoorzame kinderen. See that? Zie je dat? It's not working. We have more slides? Oh, yeah. Okay. The prince of the power of evil can only be held in check by the power of God in the third person of the Godhead, the Holy Spirit. De prins van het kwaad, van de kracht van het kwaad, kan alleen maar in bedwang gehouden worden door de kracht van God in de derde persoon van de Godheid, de Heilige Geest. Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Zonde kon alleen weerstaan en overwonnen worden door de machtige werking van de derde persoon van de Godheid. Therefore, the theology of Desmond Ford is also an attack on the Holy Spirit. Daarom is de leer van Desmond Ford ook een aanval op de Heilige Geest. The new theology that says that you cannot overcome sin. De nieuwe theologie die zegt dat zonde niet te overwinnen is. Of course, you cannot if the Holy Spirit is not there. Natuurlijk kun je dat niet doen als de Heilige Geest er niet is. If you don't believe in Him, of course you cannot overcome sin. You will keep sinning. Als je niet in Hem gelooft, hoe ga je de zonde dan overwinnen? And be sinning until Jesus comes, En dan zondig je totdat Jezus komt. and later be found in the lake of fire. En later word je gevonden in de poel des vuurs. Because you thought that He was a force or you thought that He didn't exist at all. Omdat je dacht dat Hij alleen een kracht was of helemaal niet bestond. It's a serious matter. Het is een hele belangrijke zaak. And my prayer is that all of us today Mijn gebed is dat wij allemaal vandaag be close to Jesus so He guards our faith. dicht bij Jezus blijven, dat Hij ons geloof mag leiden, besturen. And that we can retain and contend for the faith. En dat wie? Retain and contend for the faith. Ja, dat we het geloof mogen behouden en daarvoor mogen staan. God bless. God zegen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you, Lord, for your word. wij danken u, Heer, voor uw woord. We thank you, Father, for the clarity of the Bible concerning the Holy Spirit. Ook voor de duidelijkheid die we in uw woord vinden ten aanzien van de Heilige Geest. Father, we ask you that you help us humble ourselves Ja, wij vragen u dat wij ons mogen vernederen, so that He can abide in us, zodat Hij in ons mag zijn. so that He can speak to us Dat Hij tot ons kan spreken and lead us en ons kan leiden and teach us your word en ons uw woord leert, and open our understanding ons begrip opent and build in us the image of God. en in ons het beeld van God bouwt. Oh, Father, we are dependent on the third person of the Godhead. Wij zijn afhankelijk van de derde persoon van de And I Godheid. ask you that your Holy Spirit be deepening this conviction on people's minds. En mogen uw Heilige Geest de overtuiging in ieders hart verdiepen. And thank you for making us after the image and likeness of the Godhead. Dank u dat wij in uw beeld zijn geschapen. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen.
will have 10 minutes break, We hebben 10 minuten pauze and then we go into the next lecture. en dan gaan we naar de volgende lezing. God bless. God zegen.